De bouw van een nieuw crematorium bij het Jeddere horecagebouw naar Andringa-Staten bij Massa moet er ook in. Dat had de Raad van State bepaald. Tjinstanders gingen bezwier maken om ze benauwd binnen van luchtversmarring en verkeersdrukte. Reisbureau Internoord in Ljouwert had hem oorsletten bij een nieuw gearwerkingsverband van een tal grote reisorganisaties. Het gaat om onder andere D-Reizen en Thomas Cook. De reisorganisaties kiezen van meer gearwerking om scherper inkeerpje te kennen bij bijgelijks hotelketens en luchtvaartmaatschappijen. Er wordt een film maken over het leven van oud-tophandbalster en keerster Jokelien Tienstra. Tienstra had een hersentumor en in de film gaat het vooral over de eerste keer dat ze dat vernaam. Ze kreeg een ongeval op de Duitse sneldik en een vrachtwagenchauffeur had haar doorrijden. Tienstra is nou ook een ziektocht starten naar die chauffeur. The Voice of Holland-winnares Iris Kroes had juist haar eerste cd presenteerd. Het gaat om het album First, dat naast covers ik eigen noemers op staan. Iris won begin dit jaar het RPL-programma The Voice of Holland. Ze voelde op terug haar harp en die speelt ook op de cd een wichtige rol. Joen nog lang waren, maar om 8 uur een graad is 20. Later koelt het al naar 15 graden. Het is meest bewolkt, maar nou en dan ruim. Morgen hoe kans op tonger en een soort ruimwetter, maar ik geregeld zinnen en 20 graden.